Je mag gewoon doorlopen. Achter de bloemenzaak in het Romeintse Veld is namelijk een bijzondere tentoonstelling te zien. De expositie gaat over het veld, het Romeintse Veld, in vroeger en nu. We hebben foto's van vroeger gecombineerd met foto's van nu. Het veld is nogal veranderd in de loop der jaren. En we proberen het veld te promoten. En vooral hopen we op belangstelling van mensen die hier nog niet zo bekend zijn. De echte Veldenaren die kennen het vooral wel. Maar ook voor de mensen, vooral de mensen die dus hier zijn komen wonen de laatste jaren. Dat die hier ook eens weten hoe ze wonen. En hoe besteedt zo'n expositie uit? Dat zijn foto's met het verhalen. We hebben hier een paneel met een heel verhaal van Charles Broens, de man die dat beeldje heeft gemaakt wat hier op het plein staat. Was een kunstenaar en dat was een van de eerstgeborenen in het veld. Hij is in 1914 geboren in de Julianastraat. En dat was de eerste bebouwing van het Romeintse Veld. Vandaar dat van 2014 ook het 100-jarig bestaan hebben gevierd. En wat is eigenlijk het wezenlijke verschil tussen het veld van vroeger en van nu? Ja, vroeger woonden die echte Veldenaren. De mensen die eigenlijk uit de stad verbannen worden rond 1900. Omdat er, ja, verbannen is een zwaar woord, maar de bevolking in de binnenstad breidde zo uit dat er geen plaats meer was. Toen heeft een zoon van Pierre Kuipers, Jos Kuipers, heeft de opdracht gekregen van de gemeente, die was stadsarchitect, de opdracht gekeken om te kijken of hier in het veld verder een woonwijk gebouwd kon worden. Nou, hier zijn dus mensen, veel handwerkmensen, de wevers, weet ik allemaal wat. Hier zijn mensen komen wonen in het beginjaren wie gebouwd is, die aan het spoor hebben gewerkt, die bij het spoor werkten. Mijnwerkers van allerlei mensen, remunie. Dat is eigenlijk werkmensen? Dat waren het werkvolk, ja. In de stad waren de winkeliers en de hogere ambtenaren woonden dan ook nog wel in het veld in het begin, want dat waren nu huizen, dus die kosten er nog trek. Later is dat allemaal, eigenlijk is Remunie daardoor later heel erg veranderd. Nu wieken zijn gekomen, die mensen zijn weer verhuisd en de echte Veldenaren zijn niet blijven wonen. De expositie is eigenlijk dagelijks open. De winkel is vanaf 10 uur dag, ik doe het 6 uur open, dus ze kunnen gewoon niet doorlopen, dus gratis entree. En ja, goed, we hebben een website, daar staat ook nog van alles op. Het is klein, maar even goed, denk ik, de moeite waard voor mensen die geïnteresseerd zijn, zeker. We hebben nou, buiten de expositie hebben we voor de volgende week dinsdagavond hebben we een avondwandeling. We vertrekken bij de huisartsenpost en de noodboemelaan. En we hebben 2 gidsen uit het Vrijveld en daar gaan we met door het Vrijveld lopen. Het Vrijveld is een onderdeel van het veld. Veel richten ons eigenlijk meer op het veld aan deze kant van de Oranjelaan. Het Vrijveld ligt eigenlijk aan de andere kant, maar ook daar is veel te vertellen. Daar ligt ook het Philipsterrein. Er zijn ook Aaienstraten, de Charles Ruijstraat en dergelijke. Dus er is ook van alles te zien.